Ja, maar jongens, dit gaat wel over echte geschiedenis van Japan. Hoe zou je die man onthouden? Sakaguchi Ango. Gucci is mond. Saka, geen idee, dan moeten jullie helpen. Sorry? Alcohol en mond, dat gaat heel goed samen. En Ango, dat zegt me even niks, maar... Engel, keurig. Klaar? Sakaguchi Ango. Ik denk dat ik het volgend jaar ook nog weet. Dit is wat je moet doen met geschiedenis. En nu wordt het oh jongens, het wordt zelfs hoog tijd voor de taal, want we moeten het nu echt hebben over taal. Gabriel Weiner, Fluent Forever, of in het Nederlands De Taalhacker, een uitstekend boek. Hij legt uit dat als je woorden leert, dat je met een high level of awareness moet werken. Je moet die woorden aankijken, je moet van ze houden. Je moet denken, hoe zie jij er eigenlijk uit? Wat betekent het? Hoe klinkt het? Waar doet het me aan denken? Dit woord klinkt als mijn tante. Of dit woord doet mij denken aan de naam van mijn hond. En dan zie je hond, et cetera. Al die dingen, associaties, heel structuur. In het Latijn, als je moet onthouden dat veles kat betekent, dan moet je dat niet zo doen. Je moet het zo doen. Ah, jij heet Veles. Natuurlijk heet jij Veles. Wat anders, hè? Felix. En Veles is vrouwelijk, zoals je hier ziet. Dan geef je die kat een rokje aan. En dan vergeet je nooit meer dat Veles vrouwelijk is. Zo kan je dat ook doen met andere dingen. Geslachten, maar ook bijvoorbeeld in het Chinees hebben we 4 tonen. Dat legt hij ook uit, die Gabriel Weiner. Zitten of gaan zitten. Ik zeg het een beetje voorzichtig. Zo. En hij zegt, als je dus dingen het 4e toon moet voorstellen, dat is een dalende lijn, dan moet je je voorstellen dat het valt, kapot valt of naar beneden gaat. Dus zitten, je ziet iemand op een stoel zitten en die stoel die valt helemaal uit elkaar. Bang, daar liggen ze. Zie je ze liggen? Beetje dikke persoon. Oké, zo is 4e toon, vergeet je nooit meer. 1 seconde, halve seconde associatie en je hebt hem. Maar je moet er wel even creatief mee doen. Ik heb voor de groep Koreaans gestaan en zeggen, jongens, ik ken geen woord Koreaans, of bijna geen woord Koreaans, hoe zeg je hier huis? Toen zeiden ze allemaal jeep. Oké, ik zie een jeep, maar geen lange jeep, want het is jeep, het is een korte jeep. En dan zie ik dus een mevrouw op de achterbank liggen met een bedlampje, want zij slaapt daar, het is haar huis, het is haar jeep. Als ik jullie volgend jaar vraag, hoe zeg je huis in het Koreaans? Dan weten jullie het. Vraag het eens aan een student Latijns-Amerika. Die weten ook allemaal hoe je in het Koreaans huis zegt. Dit vertelde ik tegen een collega die Kroatisch doet. Die zei, nou, daar had je misschien wel een beetje mazzel met jeep. Of jeep. Ik zeg, oké, jij geeft mij een woord, Kroatisch, en waarvan je vindt dat het moeilijk klinkt. En dat moet ik dan onthouden. Toen zei ze cheesemitse, laarzen. Oké, cheese is kaas en mitse is mais. En ik vergeet van mijn leven binnen 2 seconden nooit meer dat cheesemitse betekent laarzen. Russisch. Als je Russisch leert, klinken voor buitenstaanders alle Russische woorden hetzelfde. Произношение, произведение, преступление, klinkt allemaal hetzelfde. Dan moet je ze opdelen in stukjes. Is is uit en ношение komt van nasit, uitdragen. Hey, woorden naar buiten dragen. Ik kan me er iets bij voorstellen. Uitspraak. Hebreeuws, mijn eigen vak. Ik doe het sinds september met de studenten. Ze zijn mij dankbaar, ze houden erg veel van mij. Hebreeuws is een Semitische taal, dat lijkt nergens naar. Ish, man, gam ook, ir, stad, navi, profeten. Daar gaan we. Ish, bin, ein man. Gam is ook. Nou, je hebt alfa, je hebt beta, je hebt natuurlijk ook gamma. Ir is een stad. Ik zeg, jongens, denk aan Dublin. Dat is namelijk de hoofdstad van Ierland. En wat doet een profeet? Die wijst de weg. Dus dat is een navigator. Oké, zo werkt dat. En nu Japans. Kennen jullie dit boek? A Guide to Remembering Japanese Characters? Dat is een beetje jammer. Want hij legt bij alle karakters uit hoe je ze kan associëren. Met oorsprong, met oudere vormen. En dan heeft hij een soort ezelsbruggetje. Ik ga er 1 voordoen, die mij zeer goed bevalt. Maar het bevalt niet helemaal. Ik zal uitleggen waarom. So of kusa. Kennen jullie die kanji al of niet? Oké, nou, bij deze. Het is van so hayai, vroeg, plus plant. En dan staat er onderaan het lemma, grass is an early plant. Zo kan je dat onthouden. Maar bij grass is een early plant denk ik nog niet helemaal. En dan denk ik even na bij mezelf. Wat kan ik hier bedenken? Ja, ik ben op vakantie aan het kamperen. 5 uur 's morgens doe ik de tent open. En wat ruik ik en zie ik voor het eerst is grass. En nu de uitspraak. Ik zeg, zo, wat ben ik vroeg opgestaan. En dan denk ik dat als je op vakantie bent, dan zijn je ouders er niet bij. Dus dan kan je met je geliefde lekker in het gras gaan liggen.
kussen. Want alles helpt. Ja? En dan geeft Henschel er nog dingen bij, combinaties die handig zijn. Socio, dat grafschrift en zo. Daar kan je mee werken. Maar het allerbelangrijkste vind ik nog, wat ik er net zelf mee deed. Die tent, die ga ik niet meer vergeten. Dus mijn advies is, je hebt dit boek eigenlijk helemaal niet nodig. Je maakt gewoon bij elke kanji je eigen associatie. En dat gaan we nu doen. Ik heb dit besproken met studenten Japans. En een van jullie vorig jaar heeft mij een e-mail gestuurd van... Meneer Baasten, ik kan alles nu onthouden en ik snap er niks van, maar het kost helemaal geen moeite meer. Ik zeg, joh, schrijf dat eens op en geef een paar voorbeelden. Er komen dus nu een paar voorbeelden die hij mij geschreven heeft, met andere woorden, uit jullie praktijk. En nogmaals, dit is alleen maar om jullie ideeën te laten opdoen, niet om deze associaties uit je hoofd te leren, want jullie associaties zijn veel beter. Hij zei het volgende, eigen associaties. Katsu, winnen. Nou schreef hij, dat rechte gedeelte, dat kan ik onthouden, maar links vergeet ik steeds welk radicaal dat moet zijn. Getsu is maan. Dat is handig, dat is meteen de uitspraak. En dus onthoudt hij, I win once in the blue moon. Niet zo vaak. Dus je doet de loterij, maar je vindt toch bijna nooit once in the blue moon. I win once in the blue moon. Win, maan. Klaar. Ren raku suru. Communiceren. Hij zegt die eerste, ren onthoud ik prima, maar die raku niet. Het radicaal is ito, draad. Rechts staat kuchi, mond. En die erboven lijkt op fuyu, winter. Dus met je mond door een draad communiceren, omdat het winter is. Dus ik ga niet naar buiten, ik bel even op, want het is koud. Fantastisch. En nogmaals, deze is niet ideaal voor jullie. Jullie moeten je eigen associaties maken. Nog één. Sawaru, aanraken. Dat is een hele rare. Hij zegt, het radicaal is tsuno, hoorn. Het rechte gedeelte is mushi, insect. Waarom zou je een gehoornd insect willen aanraken? Als je dat insect nou eens even voorstelt in Indonesië op een rijstveld, hoe heten die dingen daar? Een sawa, heel goed. Dan ben ik er ook meteen met de uitspraak. Dus ik zie een gehoornd insect op een sawa en ik denk, niet aanraken. Nou, als je dit dus altijd doet. Shotai suru, uitnodigen. Die tweede, daar had hij geen probleem mee, maar hij zegt, je hebt je hand nodig. Dit is de, zeg ik het goed, tehen, toch? Je hand nodig om een zwaard, katana vast te houden. Je hebt kuchi nodig om je, en dan dus niet bedreiging, maar een uitnodiging uit te spreken. Je kan zeggen, het slaat nergens op, maar dat hoeft ook helemaal niet. Je hoeft het alleen maar te onthouden. Yakunitatsu, nuttig zijn. Tatsu, dat snapt iedereen, maar yaku, dat kon hij ook niet onthouden. Het is niet erg nuttig om opnieuw, mata, op een tafel te stappen. En stappen, dit is de moving man. Het heet goed, Gyonin, heet hij zo? Die radicaal? Nou, doet er niet toe. Maar als je dit bedenkt, kan je dat hele kanji natuurlijk gewoon meteen onthouden. Je zou er ook nog iets met de uitspraak bij kunnen doen, maar op die tafel zie je nog een jak, zo'n Tibetaanse. We gaan even naar bladzijde 3. Onderaan zie je een kaart van Japan. En dat is om jullie te herinneren dat je absoluut nooit geschiedenis moet studeren zonder atlassen. Je zorgt dat of je op internet alles opzoekt, maar als ik denk hij ging van die of die naar stad, dan doe ik een atlas open, want ik wil zien waar dat is. Is dat ver? Waar is dat heen? Als hij zegt hij breidde zijn gebied uit tot weet ik veel welke stad, dan wil ik zien hoe ver dat is. Is dat naar het noorden, naar het zuiden, hoezo? Is dat helemaal tot aan het strand, ja of nee? Ik wil dat allemaal zien. En als ik een veldtocht zie, wil ik pijlen bedenken waar dat heen gaat. Weet je wel, is dat naar beide kanten of zo? Al die dingen helpen. En nu heb ik een oefening voor jullie. Ik heb 10 kanji opgeschreven waarvan ik hoop dat jullie er een heleboel niet kennen. Met een paar voorbeelden. Dus uit Henschel, maar ook uit het woordenboek van Nelson. Ik heb geen idee of dat nog gebruikt wordt, maar dat doet er niet toe. En mijn vraag is, bedenk eens een paar associaties. Gewoon nu. En zodra je er een hebt bedacht, wil ik hem graag horen en dan gaan we hem bespreken. Het liefst er is eentje die je nog niet kent. Taco. Ik heb de tweede. Nummer 2, dat is Gekki. Ja, ik vind het uitspraak tegen de Gekki. Ik zie het een oorlog voor me dat dan iemand het aanvallen betekent het en iemand gaat tegen een Gekki. Ja. Dat linkerkantje betekent auto. Ja, dat is die, ik weet niet of in ieder geval, zo hè? Nou ja, iemand die wil met
kleine autootjes om mee te spelen. We gaan gooien om aan te vallen. Ja, compleet gestoord. Gekkie dus. Ja? Autootjes is niet nuttig. En dan die bovenste alleen een N, vind ik. Oh, deze bedoel je? Ja. En dat ding dat eronder staat is de kanaal voor nu. En dat zou dan niet... Dat is Is dat niet de hand? Oh, nu. Oh. Onder dat en dan nog iets onder. Oh ja, deze. Dus gekkie, het is niet nuttig om een auto te gooien. Je kan beter met je hand aanvallen. Nou, prima. Dit klinkt in jullie ogen misschien als omslachtig, maar als Paco het kan onthouden, werkt het voor Paco. En jullie moeten dus je eigen ding doen. Nou, ik hoor dus wel eens van mensen bij het geschiedenis, of dat boek van Gordon, of bij die kanji, die dingen bedenken van meneer, dit is toch eigenlijk heel omslachtig. Dit is toch veel werk. En dan pleeg ik studenten streng aan te kijken en dan zeg ik, I prefer my way of doing it to your way of not doing it. Ja, dus je kan 100 keer zeggen, het is omslachtig om dat zo te leren, die geschiedenis of die kanji. Maar het is een manier, en ik vind het trouwens helemaal niet zo omslachtig. Het is omslachtig om het uit te leggen, maar om het te doen is het niet. Mijn dringend advies is dus, leer dat major systeem vooral. Want verjaardagen hoef je niet zo goed uit te onthouden. Maar dat eerste systeem vooral, dus de L is een 1, et cetera. En daar kun je hele werelden mee aan. En vooral een levendige fantasie. Maak het scabreus, maak het seksueel, maak het kleurig, overdrijf. En je kunt voor de rest van je leven alles onthouden. Dank voor jullie aandacht.